Welkom bij Moelen met Pelt. Vergant waar Kalle met Emes tegen te melden had. Dat zie ik. Hey, Luc. Wat leuk om jou hier te zien. Verdomme, hoe is het met jou dan? Fantastisch. Het is goed dat ik je tegenkom. Kunnen we eens even gaan zitten? Er zijn van andere dingen die ik je wil vragen. Wat wil je drinken? Doe maar een Weizen. Weizener? Ja. Ah, je weet wat lekker is. Loes maar een Weizener voor Luc. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Luc Peters, gemeenteambtenaar en filosoof. Laten we bij het begin beginnen, Luc. Waar stond je wiegje? Waar stonden ze over je heen gebogen? Kijk eens wat een lekker manneke. Ik weet niet of ze me een lekker manneke vonden. Nee, het wiegje stond in Heerlen, Limburgierstraat. Flats daar. En boven groentehandel Willy. Willy had in de garage een groentehandel gemaakt en daarboven ben ik geboren. Ik weet niet of er verband is, maar daar is het allemaal begonnen. Oké, maar je hebt wel nog altijd graag groenten. Ja. Soms noodgedwongen, maar ja. Het Schaarsbergenveld dus. En daar ben je je jeugd lang gebleven? Of? De eerste 3 jaar hebben we daar gewoond. Mijn vader was mijnwerker. Begin op het ON1, begin ondergronds, later via de mijnschool bovengronds. En op een gegeven moment kwamen we volgens mij op die dorpen op en dan zijn we naar Schaarsberg verhuisd. Dat was 1966, was ik 3 jaar oud. Dan heeft mijn vader een huis gebouwd en dan werd het iets groter als het flatje. En daar ben ik eigenlijk de eerste jaren van mijn leven, lagere school, de jongensschool, toen nog met alle gevolgen van dien. En later weer terug naar Heerlen, naar de middelbare school, naar Corjevallen. Ja, maar op een scheet naar de lagere school was dat toen nog. En met alle gevolgen van dien, zeg je? Ja, dat is misschien... Nou ja, kijk, als je als jongens onder elkaar opgroeit en je komt dan opeens in de wereld met meisjes, ja, dan moet je wel even eraan wennen, laat ik het zo zeggen. Dus dat was wel een wereld waardoor ik zeker in de eerste jaren van de middelbare school moeite had met concentratie. Ja, toen al wel gemengde, ja. Dat genot heb ik nooit gehad, nee. En toen ben je dus weer terug naar Heerlen gekomen, naar de middelbare school. En dat heeft uiteindelijk geleid tot een behoorlijke carrière in opleidingsland, kun je zeggen. Ja, nou dat ging eigenlijk wat anders. Want op zeer jonge leeftijd, toen nog op de jongensschool, toen wist ik al dat ik als ik groot ben, dat ik hardrockdrummer wilde worden. En dan zal ik een jaar of 8 zijn geweest, tot grote woede van mijn ouders, die toch een andere carrière. En dat heb ik ook volgehouden, eigenlijk ben ik nog steeds. Waardoor ik ook eigenlijk de middelbare school, dat interesseerde me helemaal niks. Dus daar ben ik op een gegeven moment ook mee gestopt. Dan ben ik eigenlijk... Waar was dat, als ik vragen mag? Was dat Corjevallen College. En dan hebben we nog les gehad van Paul Vallot. Dat was wel met afstand de beste leraar die ik daar voor de klas heb gehad. Ook een muziekfreak. Maar dan ben ik eigenlijk muziek gaan maken. Daar verdiende ik niet veel geld mee. Dus toen ben ik op de plasticfabriek gaan werken. Tot het moment kwam dat ze zeiden van, je doet het wel goed. Je kunt waarschijnlijk voorgeftruckchauffeur worden. Toen heb ik ontslag genomen. Dan ben ik naar het arbeidsbureau gegaan en heb gezegd, ik moet een diploma hebben. En toen ben ik eerst op de avond-MEAO terechtgekomen. Daarna de avond-HAO. Ondertussen kreeg ik ook, na heel veel van die uitbuitbaantjes, weet je wel, hard werken, niks verdienen. Toen ben ik op een gegeven moment op ABP terechtgekomen. Daar kwam ik vrij snel in het management terecht, toen een hele periode de omwenteling in de WHO. En daar zag men blijkbaar wel iets in mij. En daar kreeg ik de mogelijkheid om uiteindelijk de universiteit te doen. De Radboud, bedrijfskunde. En dat vond ik eigenlijk zo leuk, dat ik daarna meteen ben gaan promoveren. Dus ik heb eigenlijk al mijn studie heb ik eigenlijk naast werk gedaan. En vooral naast heel veel muziek maken, optreden, platen maken. En ja, op een bepaald moment merkte ik van, ik doe heel veel dingen tegelijk, maar dat gaat. Dus ja, dan ga je maar door. En, het een stuurt het ander ook weer voort. Ja. Dus, maar hoe kom je dan op een gegeven moment op de keuze filosofie? Want dat is natuurlijk, misschien moet je ons gemiddelde Parkstaders dat toch even uitleggen. Wat houdt filosofie in?
Nou, dat is eigenlijk vrij eenvoudig. Toen ik bedrijfskunde studeerde, was het laatste blok was eigenlijk organisatie en filosofie. En ik had eigenlijk zoiets van, zweverige onzin als ik me dat moet gaan aanhoren. Maar eigenlijk ging het over het volgende. Je zegt nou bedrijfskunde, hè, hoe wij de wereld willen besturen, organiseren, noem maar op. Dat is eigenlijk redelijk eendimensionaal. Alleen de hoe-vraag wordt beantwoord. Dat noemen ze vraag van eerste orde. Maar filosofie stelt de waarom-vraag. Dus we hebben de filosofie en de kracht van het denken wat in de filosofie zit nodig om te begrijpen hoe onze wereld bestuurd en georganiseerd zou moeten worden. En daar kreeg ik toen wel een paar zeer interessante colleges waarvan ik dacht van ja, hier wil ik meer van weten. De grote verandering kwam toen ik een gastcollege kreeg van René ten Bos, de latere denker des vaderlands. Dat was voor mij echt, hoe zeg je dat, een gamechanger heet het tegenwoordig. En, eye-opener. Om eens een slecht woord te gebruiken. En toen ben ik op René afgestapt. Ik zeg, wauw, dit is fantastisch, dit wil ik ook en ik wil bij jou gaan promoveren. En hij was toen net hoogleraar aan de Radboud. En ja, wij hadden wel een klik. Dus, en toen had ik zoiets, ik wil eigenlijk de vraag die ik wil beantwoorden vanuit filosofie is waarom is alles wat ik in bedrijfskunde leer, uit boeken, noem maar op, waarom is dat zoveel anders als de rol die ik als manager vervul bij ABP? Waarom zijn die werelden zo verschillend? Want die boeken, dat is toch allemaal zo duidelijk, dat is toch zo fantastisch. Die modellen zijn, daar kun je niks op afdingen. En dat verschil ben ik eigenlijk gaan onderzoeken. En dat is uiteindelijk mijn proefschrift geworden. Dat heet niet voor niks cliché in organisatie. En dat probeert eigenlijk die clichés van de modellen en de theorieën en de bedrijfskundeboeken te doorbreken. Om te zeggen van ja, wacht even. Clichés heb je hard nodig, hè, want anders weten we niet meer, is alle vaste waarden zijn weg. Maar wat is een alternatief? Hoe zouden wij verder kunnen komen om precies die, en dan kom ik weer terug bij het begin, om die waarom-vraag. Waarom doen wij bepaalde dingen? Om die weer te kunnen stellen. En filosofie gaat vooral over het denken. Wat is de kracht van het denken? En waar ik nooit zo in geïnteresseerd was, ik ben al die filosofen gaan lezen en op dat punt was ik enorm nieuwsgierig natuurlijk, en nog steeds. Waar ik nooit zo geïnteresseerd in was van wie heeft nou wanneer geleefd, wat heeft Nietzsche nu gezegd, wat heeft Kierkegaard. Maar ik wilde eigenlijk begrijpen, voor zover het gaat, hoe hun manier van denken was. Dus hoe komen ze nu tot die gedachten? En dat heb ik geprobeerd, en dat doe ik nog dagelijks, om dat proberen te doorgronden voor zover dat gaat. Ja, het is een hele mond vol natuurlijk, maar daarvoor ben je ook dokter in de filosofie. Duidelijk. Maar je hebt ook met al het onderzoek wat je hebt gedaan, je hebt ook verschillende boeken gepubliceerd. Ja. In jouw vakgebied neem ik aan. En daar is datzelfde rode draad in te herkennen van de werkelijkheid ten opzichte van de theorie. Mag het zo een beetje... Ja, dat zou je kunnen. Voor zover je als filosoof kunt spreken van een werkelijkheid en een theorie. Maar eigenlijk wat heel erg belangrijk is in dat denken over organisaties, en dat is wel een rode draad daarin, is eigenlijk ook de rol van kunst. Hoe kunst eigenlijk vaste denkpatronen kunnen doorbreken. Tegenwoordig hebben we het over hokjes of boxes. Hè. Dus, en hoe dat kunst en filosofie eigenlijk ons kan helpen om op een andere manier naar de wereld te kijken. Op nieuwe manieren. En dat is vaak logisch, want anders blijven we natuurlijk altijd hetzelfde herhalen. En dat zijn vaak de dingen die niet werken. Dus dat is eigenlijk de rode draad in mijn boeken. Filosofie, kunst en organisatie. Hoe zich dat tot elkaar verhoudt. En daarvoor doe ik natuurlijk heel veel onderzoek. Belangrijke kunstvorm is architectuur. Dus ik reis nog steeds over de hele wereld om gebouwen te begrijpen. Film is een hele belangrijke kunstvorm. En net zoals andere dingen. Eigenlijk alles wat ik tegenkom, wat mij raakt of fascineert, daar heb ik een neiging om te willen weten wat dat zou kunnen betekenen en hoe ik dat in woorden zou kunnen uitdrukken. Luc, muziek is belangrijk voor je, dus je zult ongetwijfeld een stukje muziek hebben wat bij jou een hele sterke herinnering opwekt. Ja, zeker. Nou ja, wat ik in het begin al zei, muziek is op zich misschien het allerbelangrijkste voor me. Geluid en noem maar op. En er zijn heel veel, ik ben op dat punt ook een muziekfreak die nog steeds heel veel dingen gaat beluisteren.
hele belangrijke in mijn muziekgeschiedenis is Frank Zappa. En het nummer Joe's Garage moet ik dan aan denken. Natuurlijk de hele platen, de 3 LP's van Joe's Garage. Iedereen aanraden. Maar het was ook de naam van een studio waar ik met 2 bands heb opgenomen. Het studio in Waalwijk. Een hele goede studio. Dus het is niet alleen de muziek zelf, maar ook, daar heb ik ook zelf wat aan de band mogen toevertrouwen. Dus dat is eigenlijk Zappa is voor mij wel een van de helden. Oké. Dan gaan we eens even naar luisteren. So we picked out a stupid name, had some cards printed up for a couple of bucks, and we was on our way to fame. Got matching suits and Beatle boots and a sign on the back of the car, and we was ready to work in a go-go bar. 1, 2, 3, 4, let's see if you've got some more. Luc, filosoof, afgestudeerd, dokter, boeken gepubliceerd. Wat doet een dokter in de filosofie nou in godsnaam bij een gemeente? Frits, dat vind ik een uitstekende vraag. Ik neem eerst even een slok voordat ik die ga beantwoorden. Nou, dat is als volgt. Ik kreeg dat idee van filosofie toen ik nog ik raakte erin gefascineerd toen ik bij ABP werkte. En toen merkte ik ook de hele nauwe samenhang tussen organisaties en filosofie. En de stelling is ook, elke organisatie heeft gewoon een organisatiefilosoof nodig. Je ziet dat steeds meer, ook in andere landen, Engeland zeer zeker. Scandinavië ziet dat heel veel. En hier in Nederland begint dat ook op te komen. En die filosoof die kan een kritisch perspectief bieden aan die organisatie. Waarom ik bij de gemeente werk? Ja, dat is heel simpel, om geld te verdienen. Het is leuk om boeken te schrijven, het is leuk om muziek te maken. Ik heb nooit de drijfveer geld gehad of roem. Maar het is wel, ergens moet je je boterhammen... of je de huur moet betaald worden. Bloemkool kunnen kopen. De schoorsteen moet roken. En dan vind ik wel een gemeente een hele bijzondere plek. Omdat je ook meteen voor de samenleving werkt. Dus ik heb niets tegen hamburgers bakken of autobanden fabriceren of drones. Maar bij een gemeente, je zit heel dicht op de burgers, je zit heel dicht op de samenleving. Een gemeente is natuurlijk ook dat je redelijk dicht op een bestuur zit. En je gaat eigenlijk over alles in een stad. En ik vind het, het klinkt wat zwaar, maar ik vind het ook wel een eer voor een stad te mogen werken. Ik vind dat heel bijzonder. En ik denk ook de gemeente Heerlen is ook een hele interessante gemeente. Dat is natuurlijk altijd een enorm ambitieniveau hebben. En van een hele rijke stad naar een minder welvarende stad. In die periode ben ik natuurlijk heel veel in Heerlen geweest. Zeg, voor sommigen de duistere periode. Ja, ik vond het de mooiste periode. Ik heb daar een geweldige tijd gehad. En nu bouwen ze weer eigenlijk aan iets heel nieuws. Dus ik vind het wel mooi om daar op een bepaalde manier een steentje aan te mogen bijdragen. Ja, mooi. Om af te sluiten moeten we natuurlijk dan toch nog op je grote liefde, buiten natuurlijk je sympathieke partner, moeten we natuurlijk nog even terugkomen op je passie voor muziek. Doe je daar nog iets mee? Ja, ik heb dat eigenlijk altijd gedaan. Toen ik als jong jongetje zei van ik wil hardrockdrummer worden, dat ben ik toen ook geworden. Heel veel bands gespeeld en ik had het geluk dat ik soms met echt hele goede muzikanten kon spelen. Die zei, Luc, wel meer oefenen, beter je best doen, waardoor ik ook zelf meer, steeds op een ander level kwam. Platen gemaakt, heel veel opgetreden. In Nederland hele clubs gedaan, Paradiso, Melkweg, Tivoli, Effenaar, alles. Pinkpop nog gespeeld, nog een keer dat bevrijdingsdag op de Dam in Amsterdam. Zo. Dat was heel raar. Ik zat achter mijn drumstel en de mensen stonden boven op de beurs van Berlage. Dan denk je, ik vond dat toch wel indrukwekkend. Maar ik vind ook het live spelen nog steeds fantastisch. En ik doe het nog steeds. Ik heb na bands als Tightrope, Way Out in Nijmegen, waar ik binnenkort weer wat mee, die belde me van de week. Wicked Wonderland, waar ik natuurlijk heel veel mee gespeeld heb. Platen gemaakt, Pinkpop. Ik heb nog een paar jaar in de Nederlandse Guns N' Roses gespeeld. Daar gaan we binnenkort weer een optreden mee doen. Ook die belde me weer. Ik speel op dit moment in een Korn tribute band
We gaan waarschijnlijk einde van het jaar het podium op. En ik speel samen met een zangeres en daar speel ik gitaar. Heel slecht overigens, maar ik doe het toch. Ik schaam me er niet voor. Met een geweldige zangeres en die band heet Winbugs. En met z'n tweeën kunnen we gewoon kleinere shows doen. En dat is muziek die we zelf maken. Ik heb thuis een studio. En ik vind het steeds geweldig om daar elke dag... ik sla er wel eens een beetje in door. Elke dag mee bezig te zijn. En ja, dat is ook, net als dat ik ben aan het schrijven, ja, je verliest de tijd, weet je wel. En je laat je meeslepen. En dat vind ik wel een mooi gevoel. Een tijd geleden vroegen mensen me ergens van, zeg eens, wat is je beroep en wat is je hobby? En dan zei ik, ja, mijn beroep is drummer, een muzikant, een schrijver. En als hobby werk ik, et cetera. Ja. En het gekke was, toen ik dat zei, dat iedereen dat ging zeggen. En ik denk, ja, toch is dat vaak waar het hart van mensen zit. En als je mensen op hun hart en op hun diepe gevoelens kunt aanspreken, heb je andere mensen tegenover je. Dus voor muziek is altijd ontzettend belangrijk voor me geweest. En het is ook heel mooi, je hebt ook altijd een klik met andere mensen die ook muziek maken. Ik kom nog veel platen, ik ga naar heel veel festivals, pas op Roadburn geweest. En je bent omnivoor op muzikaal gebied? Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou, Luc, hartstikke bedankt voor je wijsheden en wat je ons allemaal hebt verteld. Heb je bij het afscheid nog een boodschap voor de kijkers? Allereerst dank voor het gesprek. Ik vond het ook heel fijn. En misschien voor de kijkers, binnen niet al te lange tijd komt mijn autobiografie uit. En daar staat eigenlijk nog een beetje beschreven van wat ik allemaal voor avonturen heb meegemaakt. Dus misschien leuk voor mensen om dat te gaan lezen. Luc Peters, 1 U en 2 keer 1 E, hè? Enkele E. Ja. Eenvoudige versie. Zat dit. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Voor dingen veel stoepbrandje en dat soort dingen. Maar we houden eigenlijk een pap, en dat heet er nog. Die hebben ook een hele grote gaard. Want bij ons vanuit de Julianenstraat loopt eigenlijk de tuin tot aan de Prins klaar. Ja, ja. Pap ongerhield dat nog altijd. Pap wordt 84. Hutten boeien, vuurtje maken, sop koken, frikandellen bakken, door de buim slingeren. Ja, dat soort gekke dingen. Ja, dat wordt bij ons ganz normaal.